Vandaag gaan we weer eens meedoen met een KLM Urban Trail Run. We zijn dit keer in Almere. We gaan er 10 kilometer doen, dwars door de gebouwen heen. Ik heb natuurlijk ook mijn ambassadeurshirtje gewoon weer aangetrokken. Terwijl ik dit hele jaar al geen ambassadeur meer ben van de KLM. Maar dat mag de pret niet drukken. Wij gaan heerlijk rennen. Ik heb er heel veel zin in. Jongens, tot bij de start. Ik ga even op zoek naar een startnummer. Klaar voor. We knallen met z'n allen hier op de Almere Urban Trail hier. Wat een prachtige dag in het zonnetje. Nou, we hebben het punt gevonden waar we het startnummer op kunnen halen. We gaan eens even kijken of die van mij erbij zit. Nummertje 635. Wij gaan hem even bevestigen en wij zien elkaar bij de start. Nou jongens, alle camera's zijn weer bevestigd, headcam is weer op, sidecam erbij en ik heb een kleine verlichting aangebracht, zodat wij binnen in de gebouwen ook wat kunnen zien. Wij gaan naar de start jongens, geniet van de run! Jan in de building, let's go! Nou jongens, het is direct de bril al af. Wat hebben we hier een prachtige muziek. Luister maar even mee. Nou, als het zo doorgaat jongens, dan kan deze run nog wel eens 2 uur gaan duren. 10 kilometer moet ik, ongeveer 12 kilometer zeiden ze. Maar we zijn alweer buiten, bijna, en wij gaan even een heerlijk stukje door Almere heen tuffen. Jongens, geniet maar lekker mee met mij en we gaan zien wat het gaat brengen. Jodel! We'll be right back.
Ach, kijk jongens, daar is hij weer. Onze gitarist. Goedemorgen. Goedemorgen. En het weer zit mee. Hè? En het weer zit mee. Nou, even kijken waar we zijn. Het Huis van Vrede. Nou, vreedzaam muziekje erbij. Heerlijk. Een broedplaats voor inclusieve, vreedzame en duurzame samenleving van morgen. Nou, wie kan daar nog niet tegen zijn? Wij gaan eens eventjes binnenkijken in het Huis van Vrede. Prachtig. Trappetje op, jongens. En we zijn binnen. Bril af. Kijk eens even. Goedemorgen. Prachtig. Goedemorgen. Ja, dank u wel. In het Huis van Vrede. Ja. Wij zijn ook voor de vrede natuurlijk. Inderdaad. Allemaal. Heerlijk. Het is hier een vredig omgekomen. En wij gaan vredig weer verder rennen, jongens. Ik spreek jullie zo wel weer. Jodel. He gets drunk, and I think I'm the same.
Yeah.
one else can see ya. So let us dance this night away. Best thing.
cause I believe in us. I won't give up on you. I will be holding on for life. Cause you're the best thing, best thing. You're the best thing that I've ever had. You're the best thing, the best thing. You're the best thing. Cause you're the We zijn aangekomen bij het derde punt. Op 5 kilometer zegt hij, nou ja, bijna 6. Sportclub Sportcity Almere Randstad. Nou, ik ben zeer benieuwd hoe dit er allemaal weer uitziet. Ik denk dat we even een lekker kijkje binnen gaan nemen. En kijk eens aan, jongens. Een heuse mooie fitnesszaal, waar ook weer heerlijk gesport wordt. Geen wedstrijd, maar ultieme training. Nou, ze zijn alweer knap bezig. En ja, wij ook, zo te zien. Bijna 6 kilometer erop zitten. Dus nog 6 te gaan. Aangezien het 12 kilometer was. En wat hebben we hier ook nog? Oh oh, dit is mijn favoriete onderdeel van de hele run natuurlijk. Even de bril weg, want wij gaan even een lekker slokje water nemen. Hier, leuk. Kom ik ook wel gebruiken trouwens. Ik merk wel trouwens dat hier in Almere wat minder gebouwen zijn waar we in mogen. Dus we mogen hartstikke blij zijn voor Sportcity Almere dat we hier even een kijkje mogen nemen. Zo, netjes weggooien. En wij gaan weer een stukje verder. Wat zei je, meneer? Vlogger heeft wel zin om te sjoelen, dan kun je een prijsje winnen. Een prijsje winnen om te sjoelen? Ja. Nou, dit is toch weer heel apart. Dan stel ik wel een eis, ik wil dat je 10 punten scoort en dan kun je een prijsje winnen. 10 punten scoren?
Nou, als u mij even wil filmen, ja. Dan gaan wij proberen om 10 punten te scoren. Wat is de meeste? Hier heb je 2 punten, yes. Hier heb je 3 punten, hier heb je 4 en hier heb je 1. Dat is even weer jammer. Kom op. Hoppa. 4 punten. 4 punten. Ja, hij zit al op de helft. Vandaag wel. Nou, we doen ons best. Het moet wel beter. Ja, het moet wel beter, hè? Ze liggen er allemaal voor. Oh, jammer. Jongens, Sjoeren is niet mijn beste ding, geloof ik. Kijk. Ja, hij doet het aardig. Hoppa! Volgens mij zit ik op de 10 punten, of niet? Ja. Nou. Ik mag altijd kijken hoeveel punten ik heb. En nog een keer. Hoppa! Jongens, ik ben Sjoelkoning de eerste. Nou, volgens mij heb ik genoeg punten. Kijk, hoeveel punten heb ik al? Ja, je hebt er zeker genoeg. Zeker genoeg? Zeker, ja. Kijk, nou. Krijg jij voor mij een mooie bidon. Kijk eens even. Heb ik een prachtig mooie bidon gewonnen. Hartstikke mooi. Even kijken waar we die gaan bevestigen. Ik denk dat die hier wel ergens tussen past. Ja hoor. Nee hoor, we doen hem er gewoon tussen. Oh, okay. En we rennen lekker verder. Hartstikke bedankt. Geniet er nog even van. Nou, jongens, wij gaan weer een deurtje verder. We hebben het Sjoelen gewonnen. Een prachtig mooie bidon. Ja, dus gebeurt ook weinig op Rosso's Running Channel. En het brilletje kan weer op. En wij kunnen weer naar buiten. En wij gaan weer genieten van een heerlijk runnetje in de buitenlucht. Tot ziens. You stop.
Nou, even kijken waar we nou weer aan zijn gekomen, jongens. De Impact Boulderhal. Bij Impact Boulderhal in Almere kan je op 7 verschillende niveaus boulderen. Volgens mij is dat klimmen. Nou, we gaan eens even kijken hier binnen. Hoe gezellig het is. Kijk, een barretje, jongens. Oh, bomen en klimmen. Wat is het allemaal? Nou, wat een gezelligheid hier. Alles aan het applaudisseren hier. En ja, misschien mogen we ook nog een stukje klimmen. We hebben ook al een stukje gesjoeld, dus ja. Wie zal het zeggen? Oeh, dit loopt wel lastig. Dat zijn die hele dikke matten. Dat mensen ook niet al te hard kunnen vallen, zeg maar. Want dat is wel eens misgegaan. Maar ja, heel geinig om hier te zijn. En heel geinig om dit te zien. Ja, lekker even klimmen. Kijk jongens, jongens, daar gaan we, daar gaan we. Hey, nou, laten we het maar niet doen. Wij zijn toch beter in rennen. En we zijn weer buiten. Wij gaan weer een stukje verder, jongens. Dit is de uitgang. En zien waar we zo weer terechtkomen. Tot straks, jongens. Ach jongens, kijk eens even. Wat een gezelligheid weer. We hebben weer prachtige muziek. Geniet er even van. Wat een vrolijke mensen allemaal in Almere. Het is echt genieten hier, jongens. 7 kilometer zitten we op, zie ik. En we gaan weer lekker een stukje door.
Jongens, en gezien dit een fun run is, hebben we af en toe te maken met een stoplichtje. Maar het mogen de pret niet drukken. Hij is alweer op groen. We gaan de weg over. En ik ben heel benieuwd welk gebouw wij straks weer ingaan. Jongens, tot het volgende pand. I can feel the energy.
Het stadhuis, jongens. Dankzij de architectuur is het stadhuis van Almere meer dan een algemene voorziening ter plaatse. Het gebouw is bijzonder dankzij de architectuur. Twee vleugels van 5 verdiepingen staan haaks op elkaar en lopen parallel aan 2 straten. Nou, wij gaan er even van genieten. Het ondernemersplein. Ach ja, alles wat een stadhuisje heeft natuurlijk. En wij gaan dus eventjes heerlijk een stukje rennen in het stadhuis. Heerlijk. Nou jongens, dat was hem alweer. We lopen alweer naar buiten. We staan nu midden in het centrum, zo lijkt het wel. McDonald's, hogeschool. Prachtig allemaal. Oh, volgens mij moeten wij die kant op. Nou, wij gaan weer een stukje door. Wij spreken elkaar. En tot straks. Do this together. No, you're not alone in this. No, we're gonna find them, and I'm gonna fight for you. They better start hiding. We'll be running with the lions, lions. We'll be running with the lions, lions. They can't run, they can't hide. We won't stop. Gonna find them, la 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 la. They better start hiding. We'll be running with the lions, lions. Oh, we kunnen de winkel alweer in, jongens. Doorrunners, voorrunners. Het motto van Run Today, jongens. We gaan even heerlijk de hardloopzaak in. Brilletje kan weer af. We gaan eens even kijken wat hier allemaal te zien is. Misschien moet ik nog even een paar nieuwe schoenen halen. Ja, dat zou wel eens kunnen. In ieder geval weet ik zeker wat we wel moeten halen. Is een heerlijk bekertje. Water. Hartstikke bedankt. Graag gedaan. Zo, wij gaan even genieten van een lekker bekertje water. We hebben nog een kilometertje te gaan, ongeveer 1,5. Proost, hè? Proost. En proost. Nog heel veel succes. Ja, we zijn er bijna. Zijn er bijna. Oeh. Ah, die was heerlijk. Hartstikke bedankt. En wij gaan weer lekker naar buiten. Wij gaan eens even kijken. Ah, kijk, het zonnetje schijnt weer lekker. Wij gaan eens even kijken
waar we nog meer naar binnen gaan, of er nog wat meer te zien is. We zien het vanzelf. Jongens, tot de volgende pitstop of tot de finish. Ik zeg jodel. VVV Almere jongens, welkom bij VVV Almere in Almere Centrum en ontdek alles over Almere. Nou, dit is toch hartstikke leuk om dit ook even mee te maken. Wij gaan lekker bij VVV Almere. Misschien gaan we wel even een potje voetballen, wie weet. Maar ik denk niet dat we op het veld komen of wat dan ook. Dus ja, roken verboden. Jammer. Ach, ik rook toch niet. Goedemorgen. Oh, dan moeten we hier naar binnen. Nou jongens. Hier komen we het heerlijke kantoor door. En een prachtig mooie dame die even applaudisseert voor ons. Dank u. Tik hem aan, dames. Nou, wij gaan weer een stukje verder jongens. En ik geloof dat wij er bijna zijn. Hey! Ik geloof dat wij er bijna zijn. Nog een klein stukje. Want ik zag de finish al in mijn ooghoeken. Dus eens even zien. Oeh, Burger King.
dat is niet goed voor mij. Ik zou bijna stoppen, jongens. Waarom mochten we daar niet naar binnen? Lekker wappertje. Heerlijk. Nou, wij zijn er bijna. Ik ben alweer bij de start. Heerlijk. Prachtig aan het water. Nou, bijna richting de finish, jongens. We maken nog even een klein ommetje om een of ander pandje heen. Heel mooi. En dan hebben we hem weer gehaald. De KLM Urban Trail Almere 2023. Dit was ook de allereerste keer dat ze hem hier in Almere hebben gehouden. En ja, alleen het waren er weinig gebouwen waar we doorheen gingen. Dus volgend jaar eventjes wat meer gebouwtjes, jongens. Dat zou mooi zijn. We gaan nog even een strandtentje in, geloof ik. Strand 22. En dan richting de finish. Even kijken. Ja. Of we gaan er omheen. Wie weet. We gaan er omheen. En dan zijn we bijna bij de finish, jongens. Heerlijk. Ah. Even een trappetje af. Jongens, vergeet ook even niet. Even abonneren. Liken. En druk op het belletje. Dan gaan wij nog even lekker aan het water langs. Nou, we zijn er bijna, jongens. Bijna. Dan hebben we hem weer gehaald. Hier komt tot de hele zonde lopen vandaag. En ook voor die laatste meters hier. Zover is het niet meer. We zijn weer aan. Voor die laatste meters. Zeg maar. Gehaald, jongens. Prachtig. Mooie medaille krijgen we om. Kijk hoor. Nou. Ja, en wij gaan direct door naar de afsluiting, jongens. Yo! Dat was hem dan. De KLM Urban Trail Almere. Een prachtig mooie run. Ja, helaas wel wat weinig gebouwen in. Andere KLM runs ben ik aardig wat meer gebouwtjes ingekomen. Maar, daarentegen, ik heb wel even lekker geshoot vandaag. Onder het rennen. Ja, wie kan dat nog zeggen? Ja, het was wel een heerlijk dagje. Een beetje, het rennen was een beetje tussen de buien door. Ik heb niet veel regen meegemaakt. Het begint nou een beetje te sputteren. Nou ja, jammer dan. Niks aan te doen. Wij kunnen straks weer in de auto. Weer heerlijk richting het prachtig mooie Drenthe. En volgende week gaan wij meedoen met de Rode Loper Run. Die is in Stadskanaal. Ik ben daarvoor uitgenodigd. Ze wilden graag dat ik hem vastlegde op video. Dus bij deze gaan wij dat ook even doen. Jongens, vergeet ook eventjes niet even abonneren. Like deze video. Druk op het belletje. En je gaat nog heel wat mooie video's zien. Ik ben heel benieuwd wat wij mee hebben gekregen nu als 0.0 biertje. En het is de Peroni Nastro Azzurro. Volgens mij is dit een Italiaans pilsje. Ja hoor, brewed and bottled in Italy. Nou, kijk eens even jongens hoe die eruit ziet. Een prachtig, prachtig mooi flesje. Als de inhoud ook maar een beetje smaakt. Ik ben zeer benieuwd, jongens. Proost. Hey, goed gedaan, hè? We hebben het super gedaan. Ja. Proost. Nou, proost. Sorry. Geeft allemaal niks. Wel een vrolijkheid allemaal. Allemaal mensen om ons heen. Nou, even over het biertje. Hij smaakt hartstikke lekker, joh. Mm. Ja. Die Italianen die weten wel hoe zij 0.0 biertjes moeten maken. Dit is wel een heerlijk pilsje, jongens. Oh, lekker genieten. Nou, ik ga lekker genieten van dit heerlijke pilsje. Ik hoop dat jullie lekker genoten hebben van deze prachtig mooie run. En wij zien elkaar volgende week weer.
ik kan maar één ding zeggen, jongens. Geniet van het weekend, geniet van de week en geniet van het leven. Tot volgende week.